Take you krabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng na tampum fui ala. Suriname altijd dichtbij, je zat vat toch? In Meati, Srana. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Altijd dichtbij, je zat vat toch? In Meati, Srana. Blij Suriname, misa fetigi mama Srana. Was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland. Wa sweet konaini ina datra oso paramaribo. Dis na presi pe you kan kong di ala datra siki. Den datra funu ekna dei nanga neti di ala yu datra sorgo. Aprese opo mofoneti ina weekend nanga lat neti. Te anutu hi srevi da we kon nanga u egi siki wagi komitio. Te abon van ouro, you kan kara concluti 1 to 4. Datra oso para maribo, you sorbo, na sorbo. No hoor not lo, tambri pinu srefi, una de westra na man. Vaderland, Suriname is je vaderland, yeah.
Kijkers, zoals u het ziet, ook zij zijn op straat, ook zij genieten van muziek en ook zij zijn heel sportief bezig. Ze zijn nu richting het Witlemhuis, waar dus zij zullen stoppen en ook een speech zullen houden. Kijkers, wat ik u daar wil meegeven is dat we geen onderscheid zullen brengen of moeten brengen tussen de mensen en de kinderen en ook mensen en ouderen met een beperking. Want ook zij willen vrij zijn en ook zij willen genieten van het leven. Zoals zij hier nu doen, samen met ieder op straat. En ook heel sportief. Kijkers, ik wens je een fijne dag. Dankjewel voor het kijken en ik hoop dat u heeft genoten van ook deze loop. Dankjewel. Ik ben Christian Lakpaard en ik wens je een fijne dag.